Dit is hoe de grote markt er nu nog uitziet, maar dat duurt niet lang meer, want de grote markt gaat vanaf volgend jaar op de schop. De bussen gaan weg, er komen bomen te staan en hier links van mij, fonteintjes. Dit is hoe de grote markt eruit komt te zien in 2023. En ik ben benieuwd, wat vind je ervan? Ik vind sowieso de bomen heel erg mooi. Absoluut, meer groen. Ja, wel nice. Meer groen. Het is een beetje kaal nu, hè? I'm really happy that they're going to put in more trees, especially because I think that we do need more nature here. Iets minder gezellig of zo. Minder gezellig? Ja, het heeft nu juist een leuk sfeertje, dat het wat, gewoon een beetje dat oude en zo. Dus het wat, ja, wat moderner, maar ik weet niet of ik het per se leuker vind. Ik hou wel van een beetje natuur in de stad. Ja. In Groningen mag wel wat groener. Wat vind je van de fonteinen die hier komen te staan? Vind ik ook heel mooi. Ja. Dus ze zullen er wel een goed systeem voor moeten verzinnen dat het geen waterverspilling wordt, maar goed idee hoor. Het ziet wel leuk uit en voor kinderen en zo, als er iets met water is, is dat denk ik echt cool. Ik vraag me zo af wat dat hele waterfontein idee gaat toevoegen, want ja, het is wel leuk, maar de kinderen gaan er de eerste week, maand op spelen denk ik en dan staat het er een beetje, denk ik. Ja, wel leuk. Ja, lijkt me een goede ontgroeningplek, toch? Goede ontgroeningplek is dat. Ja, hoe zie je dat voor je? Ze in de fontein staan, hupsakee. De bussen gaan ook weg van de grote markt. Wat vind je daarvan? Ja, als het alleen de grote markt is, prima. Anders moet je te ver lopen. Ja, ja. Ik ben nog wel lui, hè? Het is hier altijd hartstikke druk. Ook met fietsers überhaupt, maar ook vooral de bussen. Bijna elke lijn komt hier langs. Dus als je dan iets naar achter, nou, als je dan 2 minuten meer moet lopen naar de stad, is dat prima. Ik vraag mij even waar alle fietsen worden geplaatst, 's avonds. Omdat, ja, je weet zelf, hier is het hartstikke druk met fietsen. Ja, dat ziet er goed uit. Gisteravond stond het hier vol met fietsen. Die moet ook wel ergens kwijt, hè? Is er nog iets wat je niet mooi vindt? Nee. Als de bussen weg zijn, dan prima. Een hele verbetering. Hele verbetering, ja.